En de volgende gasten zijn bij ons aangeschoven in de studio in Landgraaf. Ik sta aan Jevelles Judenavond, heren. Goedenavond. Goedenavond, hoor. Wat is het? Wacht even. Kun het zeggen? Net door je moelen, Jevelles. Dank je, Bieten. Dank je, Bieten. Even. Nou, Zeg het maar. Op het plaat of op het Hollands, wat er wilt. ja, het plaat natuurlijk. Mijn plaat is natuurlijk gedaan als het plaat van hier. Ik kom eigenlijk oorspronkelijk uit Noord-Limburg. Ja. Maar dat hebben we gemist. Dus, valt jij nou op? Waar kun je oorspronkelijk vandaan? Oorspronkelijk kom ik van Zerum. Zevenum. Zevenum. Oh, ja. Dus Venlo, hè. Ietsje nog wel eens, verder. een blauwe maandag op schoolreisje geweest, meen ik. Ja? Vroeger. Wat is er geweest dan? Oh, dat weet ik niet meer. Dat is 70 jaar geleden. En, jongens, stel je even kort vuur, 1 voor 1. Jevelles, wie zou er aan de naam komen en wie is Jevelles? Ik ben René Driessen, ik woon in Kerkrade. Ik ben getrouwd, ik heb 2 dochters. En Guido is een vriend van mij. En een jaar geleden zijn we met Jevelles begonnen. Ja, nog niet eens een jaar geleden. Ja. En doe? Ja, joh, jullie wonen nu zie je wel eens. We worden er nog even het broeien of zo. Ik ben er Guido. Ik woon in Landgraaf, Worburg. Leuke combinatie, Kerkrade en Landgraaf, Worburg. Ja, oorspronkelijk ben ik van Blierhei. Dus dat denk ik weer een beetje in een andere eco. Dat verklaart wel aan mijn hoofd. Ja, en we wonen in de naam hadden een beetje uit de regio. We wonen het leuks, je hebt origineels. Ja, dan van een oventje op en neer je hebt. En naar dat verkeer komen mensen Jevelles erbij. Ja, en Jevelles, dat liet me meteen herinneren aan Chevemet. Want op Chevemet wordt dat heel veel gezag vroeger. Jevelles, toen ben ik dat kaffen. Jevelles. Ja, maar voordat op de buurt staan en daar is niks te drinken, dan kan je zeggen, dus een biertje Jevelles of los een jaar Jevelles. Dus dat overal op verroes je dat. Ik ken zoals gimmick, heb ze er helemaal gebroken natuurlijk. Dus, ja, maar er zijn heel veel jullie die het woord Jevelles niet kennen. Hè? Ik bedoel, hij in de regio, Jevelles. Ja, wat is Jevelles? Nou ja, dat lijkt nog even uit wat Jevelles is. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Ja, dat gaat even uit de oude doos. Ja, dan komen we weer ook een beetje hoes. Dus dat kies wat dat zo uit. Wil ze daar over mollen? Nee, dat is niet. We willen ook een naam hebben die dan in Noord-Limburg, Midden-Limburg ook uit te spreken is. Want dat hebben ze natuurlijk hier woorden in het Kerkraads dialect. Ja, die Guido uit kan spreken, maar ik niet. Chef, je troon het ramjelijst bijvoorbeeld. Ja, bijvoorbeeld, ja. En dat snappen ze toch wel van niet. Zo je tapetseert, kelderloog. Ja, daar zit ze natuurlijk. Ja, die moeten vrees pakken, die naam. Ja, dat hebben we maar niet. Dus toch je Jevelles geworden. Ja, is nog te lang, hè? Zo je tapetseert, kelderloog. Schön scrabbelwoord trouwens. Ja. En, jongens, vorig jaar, ik had de plaat toen van u gedraaid. Beer en Frieten. Vertel even wie de titel geboren is en waarom u eigenlijk dat wilt gaan doen. Ja, we zijn eigenlijk begin vorig jaar, dus zeg maar 4, 5 januari, wordt Danny Powers bij mij. En Danny wilde een videoclip laten maken. Ik zeg, nou, dat kunnen we regelen. Maar van het een kwam het ander. Ik zeg tegen Danny, ik wil ook eigenlijk een keer nog een carnavalsnummer opnemen. Nou, de Guido houdt datzelfde idee. En eigenlijk 3 weken later zaten we in de studio bij Mario en bij Danny. Ja. En daar hebben we het Beer en Friet opgenomen. Ja, dat valt er gewoon in. De denkt van, de huurt je nummer, denkt ze, Beer en Friet, ja, dat past. Ja, de rest een avondje bij elkaar zitten, een paar flesje beer erbij. En tuutfrieten. Tuutfrieten erbij. En dan hebben ze tekst 40. Ja, dat is een kwestie van, ik denk, 2 stuntjes waren 40, zoiets. Ja. Ik ga het opschrijven en dan is ze de flow te pakken en dan hebben ze de tekst 40. Nou, en dan de studio in. En met een klootje mayonaise natuurlijk. Sowieso. Ja, en ik baam je chief erbij, joh. Ja, zo kennen we natuurlijk nog wel even doorgaan de ganse dienst van de frituur, van de frietenboot doorgenomen. Ik kan me nog goed herinneren dat ik toen dat nummer doorgeschikt kreeg en dat was vol in de corona-tijd. Want u koot met dat nummer helemaal niks. Want vol over allemaal in de coronatijd. En ik had die plaat op een van de eerste avonden dat de lui heen in lockdown zaten. Toen dacht ik moet ze toch een beetje gezelligheid in huis brengen. En toen knallen die beer met frieten erin. En doe reageer eens meteen. Ja. En toen zag ze van, dit vind ik voor nu geweldig. Ja, en zo worden ook. Laten we ons gewoon luisteren naar Beer en Frieten van Jevelles.
je frietenbakken, schud maar in. Vergun op stap, verpakken ons die in beer, ried op de dag. Met kameraden de glazen vol, met z'n allen beveerdikken lol. Vriendenkolven verzund nu zat, het werd nu echt wel diep voor een vette friet mayonaise, een bami-chief. 3 dagen lang niks anders meer in mijn lief. Berenfrieten, verleven met die dag op berenfrieten. Zet maar weer in, 4 hele gooi zin. Het beste wat er is, in berenfrieten. Beer en frieten van je wel eens hoe het uur voorbij komen, leven luisteraars en kijkers. En vanmorgen zagen we hebben u een primeur. Hè? Maar goed, eerst even nog terugkomen op dat beer en frieten. Wat heeft dat uiteindelijk gedaan, dat nummer, in de buitenwereld? Ja, dat is een jonge vraag wat dat had je door. Het had ons in ieder geval iets passie gebracht. Van een paar livestreams door, dat was leuk. Maar ook natuurlijk niks, waar je een vaste lovend, waar je een weetschaften vol, waar je een opzocht, waar niks. Dus ja, dit is op de radio en dat je erin van best zit views op YouTube, dus dat is wel leuk. Vrienden en bekenden vinden het leuk en vuuraantal van zelf pas aan. En toen was het hij erin natuurlijk. Ik had het met regelmaat gedraaid in de corona-tijd gewoon om de luigheid gezelligheden in huis te brengen. En ik vond het zelf ook een leuk nummer om te huren. Dan had ze dat dus achter de rug. Dan denk je van, dat wordt leuk, maar natuurlijk net dat wat er voor waard houdt. Dan gunt van 2021 en houdt u al plannen? We hadden eigenlijk niks verwacht. We zijn eigenlijk met begonnen met voor de joeks, voor de flauwekul. En het ontwikkelt zich eigenlijk, wie het zich nu ontwikkelt. Het is wel erg leuk om te zien dat toch jullie het leuk vinden wat we doen. We hebben in april hebben we een nummer wat zo dadelijk is hebben we ook al opgenomen. Maar dan vonden we niet het ziet om het uit te brengen. Overigens, dat willen we eigenlijk meer richting deze tijd genomen. Zo meteen 11e van de 11e. We hebben nog wel een ander nummer opgenomen. Limburgs Leven. Dat hebben we in de zomer opgenomen. Mooie zomerse beelden, Limburgse beelden in de heuvels, in Maastricht, in Remung, in Noord-Limburg, in Evertsoord, want dat wordt ook in genoemd. Ja, doe zegt dat nu wel even zo heel snel, maar met een clipje erbij, wie veel stunden ben je er met bezig? Nou, die clip hebben we toen opgenomen. We waren 's morgens om 9 uur vertrokken of zo, en we waren 's avonds om 6 uur voorheen. Over 270 kilometer erop zitten en elke keer maar fragmenten scheten. Een cameraman metgenomen dit draait. En dan de montage nog van ongeveer 3 dagen, 4 dagen wat eraan zit. Kijk, 9 uur alleen opnames maken. Ja. En dan kiezen nog eens de montage. Dus vergis u niet, kijkers en luisteraars, in hoeveel tijd dat in zo'n clip gaat zitten. Veel ziet het erin zitten, ja. We hebben afgelopen zondag. Dat zou ze niet denken, want het is. Maar dan denken ze dan zich even in je fetch. Maar daar is toch wel iets zonder werken, joh. Ja, nee, natuurlijk. De afgelopen zondag hebben we dan de clipopnames gehad van het nummer van wat ze daar gesloten huren. We hebben een primeur, luisteraars. Ja. Met dank aan Jevelles. Hartelijk dank, Jevelles. Is er nooit vertoond of laten huren in de buitenlucht, zeg maar. Alleen aan Vrung gaat laten huren. Vertonen kan ook nog niet, want de clip is nog niet klaar. Nee. Maar wanneer hij kunt, dan kiezen ze hem ook. Ja. Dan moet er voor hem naar de tv-afdeling sturen. En dan gunt hij hem rond die tijd waarschijnlijk wel de carnavalstijd bijvoorbeeld. Daar gaat misschien toch wel het een en ander gebeuren. Dus vergun het huren, vergun het zien. Vergun het huren wat voor magen, vergun het huren wat voor niet magen. Dus kump allemaal groot. Maar stuur het maar in ieder geval naar de tv-ploeg. Ik zal dich toch met in contact brengen. En dan, wanneer de clip goed is, dan zien we hem wel verschijnen. De titel van de clip. Kan er nog even verzagen.
De titel van het nummer ook. Ja, En de titel van het nummer. Ja, de titel van de clip is hetzelfde natuurlijk. Ja, de clip is het nummer. De nummer is de clip, dus dat blijft hetzelfde. Ja, John Rup Ummer al af. Door John. Het gaat om door John. Er zijn zoveel Johnnen in. Wij kennen nu Jenne John. Ja, ik denk dat Jenne in Jans Parkstad is dat Jenne John kent. Of een Johnny. Of een Johnny, of getrouwd is met een John. Hey, doe Johnny, ja. Dus door John is een beetje een algemene naam. Een echte Nederlandse, maar Limburgse naam. Ja, wat Schuurde zegt. Iedereen kent wel een John. Ja. En dan voor een liedje, maat. Want onze John is een carnavalist, een echte carnavalist. En de Ruf Ummer al af. Als klein kind al, wie op de kleuterschool wordt, Ruf het al af. Wie 18 wordt, is de prins woede, Ruf het al af. Doe het hier ouder worden, zo zijn bejaardenhuis, de houden het je zwaar. Doe dat maar terug, van wie jong wordt. Dat al afreep. En dat al afreep. Dat is het verhaal van onze John. Ja, maar dat is eigenlijk nu al de beelden van de club aan het verklappen. Nou, nee, die beelden is eigenlijk gewoon feest. Nee, omdat... Niet zo ingewikkeld, gewoon feest. Maar het is wel een liedje. Nou, ik dacht, omdat ze zag van, wie klein wordt, zag je dat al, wie 18 wordt. Ik denk, dat hadden ze in de clip verwerkt. Dus, nee, dat moet allemaal je ingewikkeld, Frans. Je moet een beetje feesten. Vooral het grimeren wensen in het verzorgingstehuis. Dat wordt natuurlijk een probleem. Nou, dat je het voor ons in Mekkeling moest je het jonger maken. We willen wel les hier. Jongens, laten we eens luisteren naar... John Rup Ummer Alaf. In koer, Hurenstor. Je velles. Jouw hits. Jouw nieuws. RTV Parkstad. En wat rupt er zondag? Kijk, dat bedoel ik. Weet je wat misschien ook leuk is om te vertellen? Dat vertel. Echte live trompetist op de nummer aan. Veel kunnen natuurlijk als de machine, als de computer. Maar dat trompetje is ingespeeld door Marcel Junge. Dat kennen we wel. Bekende in deze Krombacher muzikanten en natuurlijk de militaire marinierskapel. Ja, zeker. Inmiddels Marcel gepensioneerd was. En hij geniet met volle teugen van de muziek en alles. En zingen zo en alles wat omheen hangt. Ja, het is super chic dat voor ons dat je... Ja, dat heb je ook met de opnames van de clip zondag met gedaan. Dat vond ik hartstikke leuk. Dus hartstikke gek. Had ze contact met Marcel of wat? Wie? Coach door Marcel ergens. Ja, ik ga voor je ook een beetje je trompettert. En niet zo weer Marcel, zal ik meteen erbij. Maar dat kent ze zich een beetje aan. En voor je pleertje je drieënt. Dus dan kunt ze een beetje onder de lu. Dus zo heet dat. Er is niks mooier wie een ras-echte muzikant tegen trompetpartij speelt. Alsjeblieft. Absoluut. En normaal kost dat vet veel geld, dat kan ik u vertellen. Ja, maar met een tuutbeer, met een tuutvriend en je beer. Een tuutvriend en je beer, kunt dat je... Een tuutbeer en een flesvriet. Ja. Jongens, wat denkt u van de carnaval? Denkt u dat het toch losgeet of niet? Ik bedoel, vergunt er net over speculeren, maar wat zegt uw gevoel? Ja, los. Ja, vol erop. Ik kan ze niet meer tegenhouden, denk ik. Je hoofdwerk, je wint erop. Volle bak. Alleen jammer natuurlijk voor de niet gevaccineerden, maar goed. Die kennen ze laten testen, dus dan kennen ze het ook binnen. Precies. Ja. Goed, gekkeren denkt u natuurlijk over wie je wil. Gunt voor ook net over discussiëren. Wilt u er nog get aan de fans wat u zagen? Ik ben overal fans, hè? Dus, vanaf nu wel. Ja, vanaf nu wel, ja. Wellicht wel, ja. Dus laten we dat hopen, ja. Ja, wat we willen voor zagen. We doen alles met plezier. We doen het vanuit het gevoel. Tenminste, zo is het bij mij.
in de Boetekamp. Ik vind het helemaal leuk om muziek te maken. Ik heb vroeger in een band gespeeld. Welke band? Ja, dat was in Noord-Limburg. Dat wordt Nabaties aan de Karamels. Oh, leuke titel. Ja, dat was 40 jaar geleden, zeg maar. Maar dat houdt toch ook met carnaval te maken? Kamellen. Zo gaat, ja. Dus de muziek zit wel een beetje in mijn bloed. Maar ik vind het gewoon leuk wat verdunt. Ik heb hem al 10 jaar geroepen. Ik wil een eigen carnavalsnummer maken. Ja, nou, dat is nu begonnen. En we hebben iets vinden leuk om te doen. En vergunt voor flinke parties, denk ik. Wensen 2 jaar, 3 jaar weer best. Heb je al een cd'tje. Of op Spotify, of weet ik wat. Ja. Want cd'tjes is ook niet meer echt. Maar ja, goed. Daar has er nog helemaal die ze uitbrengen. Ja, misschien nog één ding. Ja, vertel. Jullie kunnen ze ook een beetje volgen tegenwoordig. Want daar is cd's meer. Maar daar is Instagram, en daar is Facebook, en daar is YouTube. Dus er zijn overal te vingen. Dus dan kunnen jullie een beetje zien wat verdunt. Je velles. Je kent toch kieken op je velles. JEVELLES. Oftewel je velles. Ja, met een uitroepteken erachter. Met een uitroepteken erachter, ja. Maar ohne ving ze toch? Ja, dat denk ik ook, ja. Kun je proberen. Of alleen een uitroepteken. Als ze dan kunnen. Ik denk dat ze dan met je velles in toetsen kunnen ze in de kerkreuzers dictionair zo rijden. Het zou wel nog kennen. Ja, maar dat is dit wel doorverwezen afstaan. Geweldig. Jongens, mag ik u bedanken voor de komst naar de studio. Vergunt u volgen. En voor weten hoe wie. Hè? En wanneer ze nog niet kent, dit zijn ze. En ik hoop dat ze na u, misschien houden ze al fans, ik weet het wel zeker, maar dat ze na u een paar fans erbij krijgen. En we hopen natuurlijk allemaal dat we ze met de carnaval misschien hij en door wel gaan zien. Wie weet. Mensen komen, Modderzaren. Dankjewel, wa. Je velles. Dankjewel, hè. Adieu, wa. Adieu.